Nou, je ziet, ik heb me verkleed als kerstboom vandaag. Dat is heel leuk. Ballen, bollen, groen. Want het is alweer aflevering 10. Welkom, dames en heren. Hallo. Bij Creatief met Kut. Ja. Het is de bonusaflevering 10. Hè? Dat is een mooi jubileum. Video vast, ja. Getal. En we hebben deze kaart gemaakt. Maar daarvoor is deze kerstkut gemaakt. Ja. Met belletje. Voor een kutkerst. Voor een kutkerst. Dus happy kutkerst. Dat patroon staat gratis op jouw site. Ja, op clubgeluk.nl. En dan staat er op de homepage meteen al het plaatje hoor. Maar als je, anders kun je ook gewoon kijken bij gratis patronen. Ja. We dachten linksom of rechtsom. Voor de een is het een kuttere kerst dan voor de ander. Wij vonden 2020 ook een matig jaar. Hij heeft ook hoogtepunten, zoals onze kuttige samenwerking. Dat is dan heel erg leuk. Ja. Dus we dachten, we maken een leuke hanger voor in de boom van Vilt. Ja. Annemarie is aan de slag gegaan. Ja. Ik ben gek op Vilt. Ik ben gek op pailletten en op belletjes. Ja, dan heb je al snel zoiets te pakken. Deze moet er een vast naar je trouwens. Hij staat niet in het boekje, nee. Maar er staan wel 101 andere leuke dingen in het boekje. Het is een bonus. Het is een bonuskutje. En nogmaals, het staat inderdaad stap voor stap op de site. Maar ik ga hem hier ook gewoon eventjes en plein publiek uitknippen en doen. Ja. Wat heb je nodig? Nou, deze lapjes Vilt, die kan je dus kopen weer bij een bepaalde fourniturenzaak. Ja. Ik kwam vroeger graag op de Albert Kuip, maar ja, ik woon niet meer in Amsterdam, dus ik moet elke halen. Naar de Albert Kuip. Ja, maar goed, ik heb dus een stash opgebouwd van spullen, waaronder deze lapjes Vilt. Ja. Allerlei kleuren. En voor deze kuts heb je 3 kleuren nodig. Voor de buitenkant, de buitenste schaamlippen. Voor de kleine schaamlippen. Een iets andere kleur, contrasterend is vaak mooi. En de binnenkant, ja. De, eigenlijk de entree. De entree. En die belletjes, die kan je ook in allerlei kleuren kopen. Dat is wel heel leuk. Ja, die vond ik ook weer in een of ander potje. Wat met leuk. Kralen. Oh, kijk, je hebt nu dus blauw. Ja, dus ik heb heel veel kleuren belletjes thuis. Ja, die moeten te vinden zijn. Ik weet echt niet hoe ik eraan kom. Maar nou, kan op belletje.nl. Ja, nee, mag niet. Oh, nee, mag niet online. Goed. De analoge. En Google winkel. Dan waar die fournituurzaak zit. Okay. Of die nog bestaat, of die nog open is, of die niet door corona kapot is gemaakt. Ik denk niet. Ik denk dat mensen juist meer zijn. Nee, is ook zo. Dat gaat goed hoor met de handwerkindustrie. Maar dus dat heb je nodig. Vilt, pailletten, paillettenrand. Kijk, kun je ook allemaal lekker op rol kopen. In een stenen winkel. En een stukje karton voor, om het uitknippen van het patroontje. Nou, dat is een beetje deze vorm. Online staat hij met het hapje eruit. Met het hapje eruit. En waarom heb ik dat gedaan? Oh, dat heb ik gedaan omdat er later een hapje uitgeknipt moet worden. Ja, dan hebben we in 1 keer. Maar dan weet je. Dan weten mensen dat er geen hapjes voor worden. Nou, ik ga nu eens even met bruin werken. Alhoewel het voorbeeld tot nu toe in 2 andere kleuren is. Je begint met hem in 4 te delen eigenlijk. Hè? Dus... ja, thuis doe ik dat dan met een lineaal en met een pen. Oh, ik niet. Ik doe hem wat gewoon in 4 en dan knip ik gewoon. Ja, maar jij bent gewoon zo uit de losse pols. Ik werk gewoon heel anders. Jij bent heel netjes. Alleen op dit moment heb ik natuurlijk weer geen lineaal bij me. Want ik vergeet heel vaak dingen mee te nemen. Dat maar weer wel. Het is ook moeilijker met jij bent aan de andere kant weer georganiseerder met spullen. Nou, ik heb gewoon altijd een vaste kit. Ja. Weet je trouwens dat ik de hele collectie kutten achter in mijn auto zit. Ik ben gewoon de rijdende expositie. De rijdende vagina. Ja, dat je weet maar nooit waar je kan exposeren. Dus als iemand vraagt van, goh, zou je een paar kutten willen ophangen? Dan heb ik ze achter in mijn auto zitten. Ja hoor, tuurlijk. Welk kutje wil je? Een mobiele expositie. Handig. En niemand weet het. Nee. Dan heb je wel een dekje eroverheen. Moet ik even knippen? Nou, ik vind het dus heel moeilijk om nu uit de losse pols te knippen. Ga maar. Ja, want ik heb hier ook het voorbeeld. Kijk. Ga maar filmen. Zodat je deze vierkantjes overhoudt. Want hier past namelijk precies... Nee, jij moet gaan filmen. Laat het knippen, dan maar het duurt allemaal veel te lang. Kijk, ik heb die voorbeeldlapjes toch al. Dat is duidelijk. Je knipt het gewoon in 4. Hoe moeilijk kan het zijn? Ja, dan leg je hem neer. En dat moet je wel even filmen. Want je legt hem neer in de lengte en dan vouw je hem over de lengte dubbel. En dan leg je het vormpje erop. Ja. Hé, zie je? Ja, dus het zijn 2 laagjes. Het zijn 2 laagjes. Ik doe het eventjes zo. Ja. En dan doe ik zo. Nu teken ik het. Een beetje zo op de randen zo. Ja. Zo. En zo. Ik was hem vergeten aan te doen, zie ik nu. Maar hij is nu aan. Maar is prima, want we hebben nog. Nee! Nee, prima! Gewoon door. Prima! Gewoon door. Nou, wat doe ik dan? Ik knip
Want ik knip graag waar ik zie waar ik knip. Ja, ik ga niet uit de losse pols knippen. Ik kan me niet permitteren. Want als het fout gaat, dan is er een lapje veel te kapot. En dan is het heel moeilijk om voor mij dan om dat te aanvaarden. Ik wil dat het in één keer goed gaat. Snap ik. Dus. Wat ik wel heel leuk vind van al die vagina's maken. Juist omdat het zo'n organische vorm is. Ja. Dat je eigenlijk bijna niet kan missen. Nee, dat is ook wel zo. Maar ik zou het heel zonde vinden als ik een hele... Je meent. Als ik hem scheef afknip, want dan kom ik stoftekort. Want ik wil wel dat ze een beetje even groot zijn. Want ik ben van plan om heel veel kerstkutten te maken. En dan die hele boom vol te hangen. Of een paar weg te geven natuurlijk. Ja, want ik heb nog over nagedacht. Het zou leuk zijn als we die ook echt in winkels kunnen verkopen. Maar dat wordt natuurlijk veel te duur. Want dit duurt best wel lang. Nee. En ja, ik heb nou helemaal geen sweatshop met kindjes. Oh, kijk, dit. Ja, ik heb één. Nou ja, ik heb een kleine troep van kinderen, maar die krijgen dit. Dit is te fijn. Kijk, noemen lukt, maar dit niet. Dit laat ik er dan nog even aan. Ja, dat flappy. Ja, één puntje. Gewoon, ja, zodat het netjes op elkaar kan blijven liggen. Leg ik het nou goed uit? Ja. Klopt wat je zegt. Ja, okay. Wacht even. Gaat goed. Jij bent zenuwachtig. Waarom? Ja, weet ik niet. Ik ben gewoon zenuwachtig. Nou, dan heb je dus nooit dit. Met een kutje. Een flap. Twee flappen leg ik op elkaar. Dan pak ik de bovenste flap. En die vouw ik door midden. En dan doe je daar een hapje uit, hè? Vind je niet leuk als alles alleen maar op deze camera? Nee, je moet het ook daar laten zien. Maar daar ben ik zo geinig van, hè? Ik krijg een kort lontje. Niet de bedoeling. Nee. Ja, ik moet mijn toon. Mijn eigen toon bevalt me niet. Sorry. Nee, dan sorry met daarvoor. Jezelf. Ja. Nee, liever, ik merk er niks van. Nou, het is ook wel de time of the month. Ja, don't even ask for it. Ken je dat lied? Angie staan. Het is time of the month. Nou, dan ga ik het gleufje maken. Ja. Want hier komen straks de kleine lipjes doorheen. Oh, dat wordt zo'n leuk moment. En dan krijg je dit. Ja, ja. Oké, duidelijk. Ja, duidelijk. Heel leuk. Ja. Heel leuk. Heel goed. Volgende stap. Zijn de lippen. Nou, de kleine lippen. Wat zal ik eens voor leuke contrasterende kleuren doen? Paars. Mooi oranje met paars. Ja, leuk. Een jaar 70 flammoes. We knippen gewoon de korte rand van de filter lap af. En dat doen we, nou, 5 centimeter of zo, 4 centimeter. Dit kan ik geloof ik wel te losse pols. Liever niet, maar ik doe het omdat ik nu even geen lineaal heb en ik niet aan een keukentafel zit. Ik zit aan een salontafel en dat vind ik al lastig zat. Maar het is beter voor het beeld, had ik net bedacht. Nou, dan heb je dit. Je bite het een beetje in je ass. Ene kant ga ik golvend uitknippen. Ja. Want, zoals we allemaal weten, de kleine schaamlippen golven je tegemoet. Als je je broekje naar beneden doet. En dat doet. Wat meer dan bij de ander. Ja, of maar de ene wat meer. De ene lip wat meer dan de ander. Het is gewoon een heel leuk effect. Filmen. Ja, kijk, het gaat over schaamlippen en meteen ben je afgeleid. Ja, wat we dan ook doen. Kijk, hier hebben we een golfje geknipt. En dan knip ik meteen eventjes lekker rondaf, want dat ga je straks merken, je mag geen scherpe hoeken hebben als het naar buiten flupt. Dan kan je dat er nog later eventueel bijknippen? Tuurlijk, je kan alles bijknippen, zolang je maar niet in je echte kutje knipt. Of moet bijknippen? Ja. Oké. Okay. Nou, nee, ik wilde niet aan wat vertellen. Nee, jij wilde niet tijdje eigen ik wilde wat eigen doos vertellen. Doe maar een ander keertje. Ja, ik vond zo wel eventjes. Ja, ik dacht over knippen gingen. En het komt op YouTube en het blijft voor altijd bestaan. Ja, we hebben het er zo over. Woe! Kijk nou! Kijk, het wordt al, kijk, dat leuke kapje, u allen wel bekend. Ik vind ze wel iets te lang. Nou, vind dan knip je dat toch af? Ja, dan knip ik dan makkelijk af. Erg, hè, dat het zo makkelijk gaat. Ja, maar dat is wel leuk van Filt. Ik ben nu ook bezig met een filterboek te maken, wat begin 2021 uitkomt. Ja, is dat zo? Zie je er een plan te maken? Ja, ja. We zijn er een heel ander project bezig. Maar met filt. Je maakt weer een boek. Ja. Filterboek? Ook ja, filt. En filt is zo lekker te filt is zo lekker makkelijk. God, filt is de roze koek van de textielindustrie. En dat bedoel ik niet op een verkeerde manier. Ik heb er ook jaren mee gewerkt. Ik maakte vroeger altijd mijn eigen agenda's. En albums voor mensen. En die bekleedde ik altijd met filt. Omdat je er een leuke vorm uit kan knippen en zo. Nou, ik zit een beetje te filteren. Oké, dat schrummel je er dus. Dit duurt heel lang. Ja, dat snap ik. Want ik draai hem af. Even in de oven. Even in de oven. Ik maak ze wel iets korter. Ja, dus dit is gewoon een beetje steeds proberen. Trial and error. Ja, maar ik heb het echt op het patroon is het heel makkelijk. Maar omdat ik zenuwachtig ben, waar is de fiber kill bijvoorbeeld? Nou, dat weet ik wel. Ik zie hem. Ik had het klaargelegd. Ga maar lopen. Ik zeg warm.
Nee, het gaat niet. Oeh, jawel, het gaat wel. Het gaat wel. Doe maar. Leuk. Nee. Hier staat een kastje. Ja, nee, daarom. Je hebt die zo gezet. Ja, maar ja. Voor de oplettende kijker wist dit zijn andere attribuut op toe. Hier is mijn fiberfilm. Ja. Fiberfilm. Waar koop je dat? Vast ook weer bij de furniturezaak. Het lag gewoon bij mij in de kelder. Met alle stofjes en dingetjes van dien. Dit ga je doorspoelen. Nee, prima. Nee, want niet. Ik vroeg in het geheim internet. Oh. Internet. Oh, internet. Mag van mij niet. Nou, je pakt een stuk fiberfilm van ongeveer 2-3 centimeter dik. Anders heb je totaal geen vulling. En ik leg weer het bekende vormpje erop. Hop, post. Oh, mijn nek. Schrikker, maar ik heb echt sport. Wat van al die geluiden. Ben eerst doe ik dat een beetje grof, want ik doe het uit de losse pols. Ja. Thuis doe ik dat natuurlijk met een pen en ben ik er urenlang mee bezig. En een beetje aan het bijknippen en trimmen. Dit lijkt een beetje op vilt, zie je? Het is net zo scherp af te knippen. Ja, het is een fijn spul. Het is heel fijn spul. Je kan er volgens mij ook mee isoleren. Nee, of niet? Er zit heel vaak dekenvulling is het. Is dit ook geschikt voor je afzuigkap, bijvoorbeeld om het vet te absorberen? Want daar lijkt het namelijk op. Ja, daar lijkt het wel op. Misschien is dit het wel eigenlijk. Maar als je niet zo'n rondje kan krijgen, maar gewoon zeg maar zo'n zak kan ook hoor. Dan fluff je het er een beetje uit en dan fluff je dat er een beetje op en dan iets met fluffen. Nou, en als het goed is past dat er dan precies op. Kijk nou, meisje, wat goed. Ja, als je met mallen werkt, dan heb je dat. Ja, als je het losse bolles werkt, dan ben je heel lang aan het bijknippen. Zoals bijvoorbeeld deze schaamlippen, die zijn nog steeds niet perfect. Ik kan natuurlijk ook de grote opening wat groter maken. Misschien is dat het wel. Ik zou hem erbij neerleggen en gewoon doorgaan naar nieuwe. Ja. Okay. Dus dit hebben we. En dan zoek ik nog een reepje van een andere stof om... Ja, sorry, ik ben gewoon zenuwachtig. Waarom? Ik weet het zelf ook niet. Nu ga ik het reepje knippen voor de binnenkant. Oh, voor de daadwerkelijke binnenwerk. Want we moeten natuurlijk een mooi kleurtje hebben. Oh. Om het te... Ik vind het een hele mooie kleurencombinatie. Oranje, paars en bordeaux. Ja. Dus je hebt dan dus dat flappie met de schaamlippen eruit. Die gaat er onder. Ja, die gaat onder. De opening naar beneden. Mm-hmm. Stop het er tussendoor. Mm-hmm. En wat nu belangrijk is, is natuurlijk hoe je het gaat lijmen. Oh, met de lijm vergeten. Oh, maar hier heb je het lijmpistool. Oh. Sorry jongens. Ja, nee, maar nou maak je alles kapot. Nee, maar het maakt niet uit. Nee, maar ik wil het gewoon goed uitleggen. Maar je legt het toch goed uit? Je wurmt dat ding erdoor, je lijmt het vast. Ja. Het patroontje online, inclusief lijm. Thuis ging dat dan heel makkelijk en toen was ik helemaal in control. En dan doe je eronder het andere kleurtje. Oh, dit deed ik. Ja, nee, kijk. Zo, dit deed ik. Ja, en dan haait een beetje zo, een beetje vouwen. En dan zie ik waar, dat heb ik dus ook zo op de website eigenlijk. Dan zie ik waar die lijmdruppeltjes moeten komen. Ja, tuurlijk. En dat is dan hier. Precies. En dan druk je dat vast. En mag je dit ook hier dan een beetje zo inknippen, zodat je dit netjes zo kan lijmen? Of blijft het gewoon zo, zoals je het niet nodig? Ik vind het niet nodig. Want het moet geschulpt eruit komen. Ja, het is echt heel leuk. Oh ja. En dan doe je die er nog op lijmen, geloof ik. Klopt. Dan naai je het belletje aan de bovenkant vast. En dan naai je alles dicht. En dan heb je dat dichtgenaaid en dan doe je nog de paillettenrand. En dan ben je daarna super ontspannen. Ja, maar mensen denken misschien dat het handiger is om meteen die paillettenrand erop te doen. Maar dan kom je van de kabelkermis thuis, want dan gaat het scheef. Oh. En het geeft heus niet als die asymmetrisch is. Deze is namelijk ook asymmetrisch. Maar hij is echt leuk. Deze punt is veel groter dan die. Maar aren't they adorable? En dan doe je nog een stuk vleesbind. Ja, want dat is wel echt heel conceptueel. Het is en conceptueel en kerst. Want rood met wit staat voor kerst. Ja? Nou, sorry jongens voor deze iets wat agressieve uitleg. Maar ja, ik zeg het. Het hoort bij mijn hormonale spiegel, denk ik, dat ik het allemaal zo wil vertellen aan jullie. Maar joh, weet je, daarom zeg ik ook, ik verwijs niet snel naar websites, maar wel naar www.clubgeluk.nl. Precies. Ga daarheen voor ons kutpatroon. Ja. Doei! Vrolijke kutkerst! Precies.